lunch in Bakka terwijl je get ready. Dan heb ik een paar alle de luisteraars wie speelde. Dus mannen Ondropong Rotterdam, Bilsburg Sint-Maarten, Bunda, Otrobanda, Chefizan, Brievengat, Tap Curaçao. Dus mannen Cerebiento, Santa Cruz, Tap Aruba. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle kleine en grote handelszaken. Post 1, De Mark, Wall Street. Je komt met alle de mannen VCB, ready na een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En bakka a incident, zo kies bakka in a verkeer. Dan om eens maar stel dus een vraag, wat moet er eigenlijk nou gebeuren in het Surinaams verkeer? Want tifkeba a verkeer komoro dodelijk mora heer binnenlandse oorlog zo bij ab in Suriname. Want sma ede de moro in a verkeer, lek staan dede in a heer binnenlandse oorlog en te met takasan, dat om eens maar lukken maar dek ide ernstig gomeka berekening en geberekening en teleram. Dat je vindt dus ostamper samen met taxibedrijf. Want het kan niet. Het past niet. En het hoort niet zo. Dat we rij gewoon lek uno debouw ede. If ano wagi en nak brom plus bromman krom. Dan asma een rij draai tapu. En da ome inzettende ik kom om. En dat we saai. Maar hem gebreken taki mi arki meneer Geesius. Fu Vereniging van Verkeersvrijwilligers. Want altijd mijn actie misrevi. Waarom zijn ze verkeersvrijwilligers? De meneer Geesius beleg walesa in de koffiepraat. In gesprek met Ernie enig tap SRS amabing brokatori. Mek alas makan staver. Dat va zo konde zo. Want ik berekent dat eerst bij de bedoeling om te starten met gewezen verkeersbrigadiers. Het zou dan zijn eigenlijk een korps van senioren en brigadiers. Maar ik berekent de brigadier no brigadier de schreef in een positie. Dus toen aan een kenkie controle verkeersvrijwilligers. En dat ook kan taxibedrijf fulltime. Ook kan tak lange, ook kan tak bradi, we kunnen diep erover praten. Maar zolang uno konanga aanpak. Voor kenkie bepaalde zijn, dat is het steeds praten aan dovermans oren. En heb ik het niet over de mensen die bijvoorbeeld een beperking hebben. Maar nee, je praat dan met mensen die niet luisteren. Maar zie de voorpagina van Times Times van Suriname. Verwoestend verkeersweekend en B is het zat. Welke B? In gebreken dat Marinus B. De eerste onder de gelijken. DNA-voorzitter. Begeef aan Ba dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Maar het is verwachtbaar dat die arrijwet uit 1971 verder zal worden aangescherpt. Want in gebreken dat Kasane Bijingers, Chim Ching, wa Agustaat. Want desmane hoor rekening naar de schrijving. Want los voor als schokkend was zo bij kiestap afobaka passie. Dat ook tot op Oost-West verbinding. Na bij Perika. Dat bij een busje schrijven bij Congo in de trends. Want dat go trano wan lolo go tro. Een busje de nee niet. En dan wan lolo go tro. Busje nee, maar dat zei eigenlijk in een kondre jongens. Ja. Maar het kan niet. Het past niet en het hoort niet zo. Dat een rijgedrag voor de Sranamang nee worden aangepast en dat telkens. Lek van Reetje of Oesayere besingen aan telkens. Hebben we zoveel verkeersdoden, telkens. Dus dat ompakkasan aan met wetgeving voor voorkom dat een verkeer kon dodelijk mora heer binnenlandse oorlog. Het kan niet, het past niet en die sabengba, het hoort niet zo. Jelle, sa tekening en Volvo. Dek. En zie de voorpagina van de ware tijd. Want dan zie je dansende kinderen. Is dat toch? Kijk, je weet, kinderen brengen altijd vreugde in het leven. En in gebreken taki, een vreugde dat ben je aanwezig. Terwijl de ching is een caravan in Rijpsa. Nee, niet die caravan van Cubanen. Het gaat hier om die Fernandes caravan. Dus dan ben ik het accent. Kan de Sinterklaas van maar nog kies toestemming om te mogen vliegen. Het luchtruim is nog niet open. En hoe je dat was zaakde tegen Pieter Baas. Oenesap heeft echt Amande aangehouden of niet. Maar geruchten doen de ronde. Maar die betekent dat kinderen gingen uit hun dak
luid muziek, dansen terwijl de Coca-Cola Christmas Caravan langs ging. Want de maandag december is toch de mooiste tijd van het jaar. Waarbij we allemaal weer met elkaar kunnen verzoenen. En we allemaal kan genieten mooi voor de mooie momenten ik kon. Sweet Chris Netty Firi. En hem gebreken dat Fernandes Coca-Cola bij doen best. Voor je a Christmas spirit kon leveren. Het gevoel van dat u de ina bedaki. Ja. Kersttijd en dan kon die kinderen langs de weg staan. Want een kerstcaravan dat die een Coca-Cola Christmas caravan. We hebben dwars doorkomen wijnen. Mooi verlichte busjes en al. Je moet aan de busjes gaan om die leveringsauto's. Alle de expediteur die bij de aanwezig. En dansende kinderen die hiervan konden genieten. Zo. Sint in de leveringsauto. Je leest haar tekening en Volvo. Ta. Dek. En dan is de Ube Abi ook toe Atori. Waarbij de gewezen vicepresident is gehoord door de hoorcommissie. Nee, ik heb berekend dat we volgens de regels van de wet, like van Awam de trouwe beller loopt taki, dat we nog kan doen zoals wij het graag zouden willen doen. En is het geen survivors, dat je singelijk prins proeven, dat we gaan het verseberen. Is dat toch berenjeng, hebenjeng, drukenjeng, werenjeng, berenjeng, monabewani, berenjeng, afrnitak desani, berenjeng, baksen gimi, berenjeng. Inosawan berenjeng, nee, unekof kom berenjeng. Wij zijn geen survivors en ibri was er een man op recht op een eerlijk rechtsproces. Daarom aan onze radio staat we tang. Dus wanneer wat is gebeurd, gaan we het niet gewoon goed praten op de radio. Aan onze politie staat we tang. Waarbij de politieagenten kunnen doen en laten wat ze willen. Nee. Ano ook toe, iwan agus staat we tang. Dus ino kan doen varkenachtig gedrag. En begerekend dat niemand kan je wat doen, want je bent gewezen VP. Nee, volgens de regels van de wet, dat in een strafvervolging, dat je mij geeft aan dat die procedures de ze moest bewandelen. En een route dat de overduidelijk helder bij wet geschreven, dat als en indien het gaat om een politieke ambtsdrager of gewezen politieke ambtsdrager in dit specifiek geval, dat if one zaak de, bij mogelijk wat from a distance Dorothy, of wat from a distance taekwondo, dat a vermoeden er bestaat, dat wat onderzoek moest doen, dat a OM, a openbaar ministerie, actie, toestemming, voor Biggie Osof Kondre, de Nationale Assemblée, if de man kan godoro, en hoe gaat het dan, dat wordt zo een gewezen ambtsdrager in staat van beschuldiging gesteld. Nee, in begrijp wat een woord in staat van beschuldiging, dat gerlijk na DNA en beschuldigen, man. Nee. Correctie. Woorden klinken misschien een beetje misleidend in deze. Maar dan wil ik herformuleren en herstructureren. Kom ik kan staan voor zo'n taxibedrijf, Continental, isabi toch. Want ik heb berekend taki. In een specifieke kwestie. Dan meneer Gilmardo Kromosroto. Dat schroot ook ba. De ex-minister Gilmore Boef, ja je weet wie ik bedoel. Die is onvindbaar. Hij renegade tot en met nu toe on the run. Unasabi van Mantrong, Vince Black of Reno Reigns, unasabi. Is hij ook een renegade? Rent hij nog steeds voorbij het gate? Maar dat ook toe Errol Alibux bij de Wamasabi Kokolok. Nee, hij was ook betrokken bij een paar malversaties. Ik begrijp wat ik bedoel. Zo. Maar dat ook toe dat hij in staat van beschuldigingsstelling bij gelden. Dus in een specifiek geval, bij meneer Ashwin Adin, de gewezen VP, en worden verdacht van wat duistere praktijken. En Pedeman begeeft aan tak ino kan kiezen hoor Leitervloed zomaar. Toch? Want anders komen ze hem halen. Ja, dan komen ze het huis van hem opzoeken. Ja, ze waren thuis bij hem. Voor de deur. Ja, kan je het geloven? Zo. Maar dat die de Leitervloed en tik mee. Dat was hij voor 8 dagen aan Kolo. Hij sliep rustig in een hangmat daar te Richelieu. Je sabi toch? Ik weet niet, als hij boegroes heeft gezet. Nee, dat zou ik toch niet weten hoeveel van hem sabi. If een man pot schut of raket. Kan de man dat kan is trouwens. Ja, actie wat de man van. Ja, anyhow, dat Koliba even zo. Maar Arkino, in een specifieke zaak die dat is dan op te maken naar een verdere vervolging. En in een verdere vervolging, dat eigenlijk het DNA, Biggie Osof Kondre, no mag de was sta in de wet voor creëren nog een enkele vorm van klassejustitie.
En daarom conform regel en wet Atori Abif Taekwondo en hem geberekend dat VHP-parlementariër Mahinder Yogi geeft aan dat het geen heksenjacht is. Tak de mij onti heks, want trouwens, dat is Adine ook een heks. Trouwens, heksen zijn vrouwelijke, dus trouwens, misschien is Adine een heks. Ik weet het niet, ik zeg het voorzichtig, maar het is geen heksenjacht, voor alle duidelijkheid. Misschien is hij een mannelijke, vrouwelijke heks, ik weet het anyhow. Hij is geen heks. Nee, voor de duidelijkheid, Uno kan Karu gewezen vicepresident wel heks. Hou op man. Zo, dus laten we niet hekserig doen. Maar het is geen heksenjacht. Luk van Yogi, ik geef aan. Dus Baka die de Mayere asseide. Voor een gewezen vicepresident. Ze geeft aan dat eigenlijk regels naar wetten no de over afschrijving. De sobung. You kan schrijf afgewoon en praat lantisani. Want winti wai lantipai. En isap tak dat mexer na ne draai. Maar dan ina verdere. Dat de man tapuri pa atori in haha. En toen tak haha na huishoudelijke vergadering atori kon. Alvorens het besluit zal worden genomen. Voor potentap openbaar. Je lees haar tekening en valvo. Ta. Pa. Dek. En dan tide na 8 december. We kunnen nou aan deze bijna in heel aan remember. Omdat dat nou een plezierig day in Sernang. En dan maak ik niks uit voor soort Sefa Tafra Iwan Looking. Maar het gaat om Surinamers. En 38 jaar terug. Tapa deze 8 december. Dat hebben de wan boon dungru bladzijde. In de historie van Sernang. Omdat toen zijn mensen de avond van tevoren ook opgehaald. Net zoals meneer Adine is opgehaald. Maar ja, nee, hij is niet geslagen en getimmerd. Zijn tanden zijn ook niet ingeslagen. En hij mocht wel een halve kat krijgen. Dus een halve kat is een afkat. Je begrijpt je? Nee, zo geen decalogisch met je kan staan. Maar dan precies zoals dat gebeurt. 38 jaar terug. Dat is maar op kritiek op beleid van toen. En look hoe FF tegenwoordig hoe ben pakken ze maar op wegens kritiek. Volgens mij aan de 15 maar. Na heer Facebook je kan tekenen. Want dat ben om in mijn play leg wel lesa. Maar stel je voor if a Samson bem gebeurt. Dat plotseling RBT een rustig binnenbrengen team kon lighter vloed Juventus tekenen. Omdat hij op kritiek op haar regering. Ja toch koti telefoonlijn. Baka sakai. Ontvoering. Isabi toch. Want de man dat ben badnom. Zo. En werkelijk de ontvoerde man. Je begrijpt dat de man baka saka den teki. Het gaat om 15 kritische burgers. Die bij op kritiek tappen militair bestuur bij de toen. Een militaire junta. En even kijken, een programma die Tapadek. Sowieso tegen bij Arki een programma die heb je altijd wat bijgeleerd. Omdat if je nog bij Sapsa woord junta. Het betekent dat weet je het. Geen poen, junta. Ja, poen en groen, maar dit is junta. Een militaire junta, dat want taki nou een militaire groep die we teka contre over. En die gebruiken in attenda dat democratie nog bent tel. Dus if je bij op kritiek dat tekkel kan take you. En voor deze 15 personen is het jammer genoeg noodlottig geweest. Het gaat om John Baburam, Bram Ber, Cyril Daal, Kenneth Gonzalez, Eddie Hoos, André Kamperveen, Gerard Lekkie, Sugrim Umrau Singh, Leslie Raman, Surender Rambokes, Harold Riedewald, ja, Riedewald bij de Bewambopu, ja. Jiwan Singh Sombar, Joseph Slagveer, Robbie Sohan Singh en Frank Wijngaarden. Ja, alle de man die komt Saabigi Faya. Niet wegens leeftijd, maar door wapens. Nee, voor alle duidelijkheid, kotak van de Sunday Show. En die stap tak aan een agustaat oetang. Dus hem geberekend taki. Dan volgens de regels van de wet. Dan de man die de verantwoordelijk de hooggraad feiten is. Die bij de gepleegd met wapens. Dan hem geberekend tak dat de nake 120. Zo 2020. Nee, de nake 120. Fos 2020. Akisa her 20. Arkino. Akisa 20, Vos 2020. Maar hem geberekend dat no dat man going verzet. En het is toch zo mooi dat hij, deze Delano Bouterse, wel alle rechtsmiddelen heeft om zijn gelijk te zoeken. Hè? Dat na een rechtsstaat in Sawetang. Bij wie je nou een verdachte schrijft, je abba recht. Zo. Maar hem geberekend dat in een specifieke kwestie, dan het nabestaande, en op een tranga memory commit adedisi. Bij de lobby wan bij de weggerutvoeding. Maar 38 jaar verder zeggen we dit. Dit mag nooit meer gebeuren.
En daarom ik ini ibriwa man die otak over wapens oppakken of met wapens dingen doen. Dan wil ik voor een faculteit der ecologische wetenschappen otegi. Nee, nee en nogmaals nee. Dit mag nooit meer gebeuren. Tak unulik sernamang doe dis nanga usrefi. Dus dat u hoop dat je een rechtsa zegevier in een kwestie die zie. Met one day een donkere bladzijde die zie. Tapu voor eens en voor altijd. Saritori. Ta. Pa. Dek. En ik weet niet als ze het hebben geprobeerd met lipgloss. Maar agerleki as sunder bolong sa de mabewan sunder bolong in atordisi ano sunder konglik fabemde. Er waren alleen toehoorders uitgenodigd voor het ritueel dat Ronnie Brunswijk zou uitvoeren te Mapane. Want isaba heer Mapane toch isabe gebeurd. Wij hebben ons niet verzoend met Jungle Commando. Wie zegt dat? Zo reageert Vernon James, wakti, op een bericht in social media als zou de voormalige guerrilla-groepen Tukayane Amazones, Jungle Commando zich hebben verzoend dat nas wonderbolong kong. Maar de Arki Luku zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Daarom vind ik het belangrijk dat nou in een Sernang onderwijs er een stukje van onze geschiedenis. En dat we net tak over Abraham Krijnsen. We praten niet over Kodjo Mentor en Present. We hebben het niet over Louis Doedel en Anton de Kom. Maar onze recente geschiedenis. Want if je no sabapoku disi. Kaskavel be sutamungo abebari bam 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 bam. Pam. Kom groepje ecologisch huiswerk. We zoeken een soort formatie bij Singapore dat hij elamat lezen in een chat, boe snel. Maar dat is ook onze geschiedenis. En hem gebreken taki. Dan om eens maar bij elkaar berekening van gebreken. Dat bijna achter alle den tijden aankomst. Dat nono dit is maar bij sapota lipgloss en bij komt het een verzoening voor plei zonder belang kom in deze revi. Maar dat zeggen van James. Dat is dat niet gebeurd. Want in geberekend taki. De maas ben kondortikba te na bigi osof kondre. De Nationale Assemblée. Waar alles dat gebeurt is het toemak hoemak gebergd. De Atlantische Oceaan. De Marowijnen en de Korantijnrivier wordt besproken. Maar dat ik bij de man beetje de protest voor den kong. Maar hem geberekend taki. Toen der tijd u Jeremiakba taki de ma o abif zoeken no voor lipgloss. En kan de chiso. Leppeste voor abif kondran toepas. Voor een verzoening die moest komen te wanen. Maar na zeggen van James, dat is er niet verzoend met Jungle Commando. Je leest haar tekening en valvo. Ta, pa, dek. En in een heer going to America tour. Dan is er begerekend dat wacht even. Zou ik creëer eigenlijk hier in Isle of SMA Suriname? Dan geberekend dat nee. Mileka decoloog van faculteit. Dan teka telefoon, ja, mi teka telefoon. Zomaar ibel, een president, soort president. Een president voor Nikeri. En dan tak een president voor Nikeri heb ik het over Moms. Rashid Duki. 3 keer gekozen als volksvertegenwoordiger in Nikeri. Hij is ook DC, districtscommissaris, burgervader geweest in de tijd van 96 tot 2000. En dan maakt hij met dat deco. Zij denk ik senators. Ik dacht maar even. Eigenlijk meneer Doki. Ik ben kwam chin doxi. Chago giden Kuban. Amatak deko zeep zijn. Maar dan met bar moms apart dat we me over Rashid Doki met bar mami sap taka master we volgen uitzending dat we. Maar dan arki wat me volgen live van man. En kijk. Ik kan tak van de zande en om tak en baka in doen precies per de mande. En zoals Rashid Doki het aangaf. Dan minanga maba zijn mening over dat. Weet je waarom? Omdat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Rashid Doki, voormalig DNA-lid van de Nationale Democratische Partij voor Nikeri, begeeft aan dat het kan niet. Het past niet en het hoort niet zo. Dat een groep gestrande Cubanen bij Southdrain een situatie van bandeloosheid en anarchie creëren. Is demi begiatoric ba? NCCR be abif grijp in atorif NCCR. Allemaal jullie hoe kijk je zo naar die radio? Het is wel lezen. Hoe aan het moro? Like van stuff bij dat. NCCR be abif grijp in atori voor NCCR. Soort NCCR. Dus een Nationale Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing. Be abif grijp in een situatie van nieuwe Cubanen creëren rommel. Ja, dat is het. Ja, toch is NCCR. Give me back. Samen met mij. Nieuwe, ja,
Cubanen, ja, creëren, ja, rommel. Zo. Naar zeggen voor Rashid Doekie, gewezen burgervader NDC. Dan mag geef aan dat het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. If de bekotta schijndis, als en indien ze deze aardigheid hadden uitgehaald toen hij daar als DC zat, de amantak hesbiting, welke wel, Vinci, toch? Dat direct allemaal bij losatori oplek van de marunanga rotman bij Singapore, kom ik mee los you op. Zou je het zo gelijk hebben aangepakt? Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat je de ellen beren iwan kondre en nog erbij je kon stel eisen. Want hoe kan het? Naar zeggen voor Rashid Doekie, dan moet er worden onderzocht. Masusa reis taekwondo a tempo disi. Daarmee bedoel ik, wie is belast geweest met de organisatie van dit alles? Want het kan niet. Het past niet en hoort niet zo dat mensen gewoon in een bus stappen. Busje kom zo. Dat de mij alle de controlepost voor controle tena soldering. Om daar te eisen dat schipper mag ik overvaren. Ja of nee. Maar naar zeggen voor Rashid Moms Doekie, dat wil Guyana ze ook niet daar. Maar hey, Glenberg, wat hebben we dus Cuba nu? Me know which part them live in. A Cuba them come from. Represent yourself. Represent yourself. Hey, move next for me now. Move. Ja, begrijp. Wat body. Zo. Dus heb ik berekend dat den Ghanese schrijft no one den cross the border. Maar dan zeggen voor Rashid Doekie, dat gerlijk de mij play voor center. En we bedoel Sinterklaas, maar Sint-Raas. Want de man hoorde aan no enkele regel. En dat gewoon plotseling Surinamers hier, ik kom play voor humanitair. Zo boem, ze zijn mama lieve jongen. Want deel charmant schrijf je. Bij mij kan berekening van berekening. Dat de Reynold ook komen te wonen. En toen dat Reynold, dat bedoelen we, als het straks begint te regenen, dan wordt de situatie voor de mensen daar ondraaglijk. Want aan de chin plastic tenti. If wasi bibusipsa, I take alla den tenten mee. En dan staan ze gewoon als een paar terreinauto's in de regen. En ik van het gaat Sampi. Lid voor DNA, voor een vaste commissie mensenrechten. Begeef aan, er zijn zwangere vrouwen daar. Er zijn kinderen daar. Dat eigenlijk omluku van een humanitaire situatie in een kondre. Maar ook kapot een humanitaire situatie boven de regels van het land. Daarmee bedoel ik, wet en regelgeving gelden voor iedereen. Ook voor Cubanen die zich bevinden op Surinaams grondgebied. Want if je door het voetang op vakantie, dan ben je welkom. If je komt te wonen voor rokken in Isle of SMA Suriname, dan ben je welkom. Conform de regels van de wet, tuurlijk. Maar if je komt naar Kondre en vindt dat je organiseert een Going to America tour en je op de nodige documenten, maar je want doen aan emotionele chantage. Want je want roepen aan emotie op. Dat zo boem na tacklebox en ticket Juventus. Dan nog veel mogelijkheden lijkt. Voor lightervloed ten potbakken. En zenden rechtstreeks back to Havana. Dat nasa Rashid Doekie geef aan. En in geval de mij vergiet. Dan volgens een wet die ben tik aan op 29 juni 1989. Dat aan de overduidelijk bank zijn de bevoegdheden voor een DC en een DC executief abarrecht voor de ontzettingsambtenaren. Want als en indien aan de grensdistrict en je blijft van Tokoboro Budur ko ina kondre dan gewoon ja gang meka wakak mopo jama. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Dus na zeggen voor Rashid Doekie dat unom creëren wa NCCR in Sernang samen bedoel nieuwe Cubanen creëren rommel. Ta, pa, dek. En agerslik asane sakasulu rustig. Maar desondanks horu ainen tapu. Lek van je checka temperatuurmeter in je wagite rijwa lange afstand. Want het aantal active cases is flink omlaag gegaan. Van 13 naar 8. En ik heb berekend dat uit de 36 testen blijkt slechts 1 positief. En vandaag zijn 4 personen genezen. Nee, dat was gisteren, ja. Waren er 4 personen genezen verklaard. Dus het aantal nieuwe gevallen 1. Het aantal overledenen 117. Aantal personen in het ziekenhuis 4. In ICU, dat na intensive care 1. En het aantal genezen in de afgelopen 24 uur, dat staat op 4. En ik heb berekend dat if je go het aantal mensen in quarantaine in totaal naar 1303. Zo.
Maar mensen, weet dan waar school. Alla is maar voor Arkie luistert, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Om zich te blijven houden aan de COVID-19 maatregelen. Voorkom een verdere verspreiding. No moxie jong. Kom niet te dicht bij mij. Hoor a afstand. No pura mondkap en waka open kap. Mek lucht ik in je inlaat manifool. San kan dik moppen uit, want trama uitlaat manifool. If je begrijpt, samen bedoel. Zo. En tang. Hoor afstand. En natuurlijk, washabu Anushka Continel. Daarmee bedoel ik, was je handen constant. Zo. Je leest tekening en Volvo. Dek. En ze hebben ze geprikt in een actie. Nee, het was geen vaccinatiecampagne. Maar hem gebreken dat is dit aan bij de RKZ persoonlijk voor oriënteer misrefi. Dat zij gebeurt. En dat bij de verpleegkundige barbecue Miranda tak. Dekko, het is vandaag. Ik bedoel, gisteren. Gestort hoor. Nu pas. Oh, maar was tegelijkertijd toen der tijd. Want prikactie ben de gaande. En aan mij berekent dat iemand die mij prikactie naar AZ. Toen der tijd, gisteren me bedoel. Nanga slaans. Dan tak nee, dan ik op prikluku. If als indien bij RKZ. Ja. Het Sint-Vincentius ziekenhuis, dat ook toen een prikactie werd daarbij. Nee, maar hem gebreken, daar was er niet geprikt. Maar de maar Sint-Vincentius, een monitor kabalebo. Daarmee bedoel ik, ze hebben die 300 à 3 kibar. Hebben ze al ontvangen als revidentiebonus. Zo. Je leest tekening en Volvo. Ready. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.